Dit is de oude sluis in het centrum van Makkum. In de Simmerman staat die geregeld typen van het schipvaartverkeer. Nou, deze is heel belangrijk, want het is de belangrijkste vaarverbinding van het noordelijke deel IJsselmeer naar het binnenland toe. Het is een korte verbinding naar Sneek langs Bolsward. En er wordt toch wel behoorlijk veel gebruik van gemaakt. Vooral sinds klompgeld van de bruggen naar vissen is het een hele interessante route geworden. Er binnen problemen bij de onsturing. Van de brug gaat in feite met name de elektrotechnische aansturing die wordt vernield. Dus alles wat in de kasten zit en dat soort aandrijven, dat soort besturingscomponenten wordt vernield. Hield van de opknapbeurt wie er eerst net. De gemeente Zuidwest-Friesland had besloten werk aan stijgers in Makkum voor eerst uit te stellen en dat is eerst de sluis aan te pakken. We zitten nu buiten het vaarseizoen, dus daar hebben we even meer ruimte. En dan komen die stijgers letter op in 2018 aan de beurt.